Joert wordt er nog hard werken. In de tent is plak voor zo'n 150 mensen en die moeten alle jaar creëren kennen. Het onderkomen stiert achter het tijdelijk kantoor van de Lawaai onder burgemeester Wuiterweg. Het is een dubbelwandige structuur met bovenin een PVC-oplossing. Met name ook om geluid, isolatie en hitteverlies tegen te gaan. Omwenners zullen grif wat vernemen als er een vaststelling is in de tenten. Als zal er net in de richting van de bewoners spelen worden. Komende sneeuwen is de Fuelproof met een optreden van de Wereldband die 60 instrumenten broekt. Dan gaan we eigenlijk metingen doen rondom de tenten en op een wat grotere afstand richting de bewoners. Van wat is nou de overlast, hoeveel decibel komt er door. Maar we hebben goede hoop dat het heel erg mee gaat vallen. En we zijn in overleg met alle bewoners om te kijken van hoe we overlast tot een minimum kunnen beperken. Het Titeltheater is gebouwd voor de grote vaststellings die al boekt wienen voor de nieuwe Lawaai. Wij richten ons op zo'n 30 tot 45 voorstellingen. En dan hebben we het over grote voorstellingen. We hebben het over de grotere voorstellingen. De kleinere voorstellingen die staan onder andere in de Friese Poort, in Iduna en eentje aanstaande zaterdag in de brandweerkazerne.